Renault Antwerpen. De auto's van stad. Bij Antwerp Security verkopen ze brandkasten en kluizen in alle vormen en maten aan bedrijven en particulieren. De zaak krijgt de jongste tijd steeds meer gewone Antwerpenaren over de vloer die er een brandkast willen kopen. Om juwelen in te bewaren, maar ook hun geld. Op de bank zullen ze ook zo niet veel niet meer opbrengen, de centen. Dus of je ze nu thuis hebt liggen of op de bank staan, het zal een beetje evenveel waard zijn, denk ik. Ook voor brandwerende kluizen, omdat de mensen hun documenten ook meer thuis willen bijhouden. En ze zitten ook niet met de openingsuren van de banken, dus daardoor is dat wel interessant natuurlijk dat je zoiets thuis hebt. In deze winkel zagen ze de verkoop van brandkasten op 5 jaar tijd verdubbelen. Wat waardevol is, houdt de Antwerpenaar voortaan zelf achter slot en grendel. Het vertrouwen in de banksector is zoek, maar het is volgens Alain Bosny ook uit gemak dat mensen graag thuis een kluisje willen. Ik denk dat de mensen niet meer zo geneigd zijn om de bank plat te lopen. Alles gaat ook via bankcontact, dus ze moeten ook niet veel meer op de banken zijn. Dus als ze dat thuis kunnen hebben, dat is toch wel een pluspunt, denk ik. Na het thuisbankieren raakt dus ook een kluis in huis steeds meer in voegen.